We hebben allemaal wel zo'n vriend. Je kunt hem niet thuis laten, maar je wilt niet met hem gezien worden. Elke vriendengroep heeft wel een vriend wiens grapjes nogal flauw zijn. Maar ik ben een echte vriend, dus ik zal je steunen. Mijn vriendin praat zoveel dat ik er geen woord tussen krijg. Niets kan haar onderbreken. Zelfs geen hersenschudding. Elke vriendengroep heeft wel een persoon die er gewoon niet bij past. Hey, schuif eens op. Ik kan je niet horen. Laten we een bredere straat kiezen. Bordspelletjes spelen met je vrienden is leuk, maar niet als één van jullie een beetje te veel inzet. Hij is super streng over de regels. Wiens beurt het is en wil nooit, maar dan ook nooit verliezen. Yes, ik versla jullie allemaal, losers. Hey, waar ga je heen? Nog een ronde? Een vriend hebben die een blogger is, kan een marteling zijn. Je moet altijd op jezelf letten. Wil je niezen met een mond vol sap? Geen goed idee. Je vriend zal het zeker in slow-mo filmen. En het uploaden zonder te vragen. Wow, coole inhoud. Hey, verwijder dat nu meteen. Te laat. Wil je een mooie foto maken? Deze lens zal perfect zijn. Publiceer. Hey, hoe durf je? Met die verschrikkelijke lens? Kijk maar uit, blogger. Ben je een oude vriend tegengekomen? Dat is geweldig. Maar het lijkt erop dat je oude geheime handdruk van de kleuterschool een half uur duurt om te doen. Dit is een uitgebreide voorstelling. Hey jongens, misschien is het tijd om te stoppen. Phew, eindelijk. Hey, zeg maar nou niet dat dat weer een van je oude vrienden is. Wat? Alweer? Oh nee, dit overleef ik niet. Sommige vrienden hebben duidelijk nog nooit van persoonlijke ruimte gehoord. Hey, wat zit er op je neus? Hey, wat staat er op je telefoon? Oh, je schouder is zo zacht. Mijn vriendin blijft mijn haar aanraken. Mijn hoofd. Hey, laat mijn wangen met rust. Ik kan niet eens ontsnappen aan haar in de badkamer. Hey, ben je bijna klaar? Ik heb een verhaal voor je. Een duur horloge, AirPods, een iPhone. Onze vriendin heeft zoveel mooie dingen. Hey kerel, we zijn er. Sorry, ik hoorde je niet. Ik heb een AirPods in. En kijk eens naar mijn nieuwe foto. Op mijn nieuwe telefoon. Dit ben ik in Milaan, in een duur pak. Ah, sorry, ik moet rennen. Ik heb een afspraak bij Cuccio Clock. Hey, heb je iets voor bij mijn koffie? Tuurlijk, kijk in de kasten. Grote vergissing. Enorm. Je vriend zal al je lekkers meenemen. Tot het laatste toe. Laten we een feestmaal houden. Hey, die waren bedoeld voor een maand. Je bent zo gul. Het is alsof sommige mensen er trots op zijn onbeleefd te zijn. Soms hebben je vrienden geen geld. Maar voor sommige mensen is dat de hele tijd. Ben je je portemonnee vergeten? Geen zorgen, ik zie je wel. Je kunt me de volgende keer terugbetalen.
Maar hetzelfde gebeurt in het café. Het is jouw beurt deze keer. Ik heb voor je betaald in de winkel. Maar helaas, de portemonnee van je vriend is helemaal leeg. Nu moeten jullie beide je schulden betalen. We hebben allemaal wel eens een onhandige vriend. Oeps, het gebeurt. Ik zal mijn ogen doen terwijl ik aan de telefoon ben. Oeps, godzijdank heb ik mijn oog niet geraakt. Waar is mijn telefoon? Hier. Godzijdank ving ik hem op voordat hij versplinterde. Hé vriend, wat is dit? Een nieuwe MacBook? Mag ik hem zien? Ik denk het niet. Raak het zelfs niet aan. Heb je een paar hyperactieve vrienden? Kom op, neem een pauze. Energizer Bunny. Met de snelheid van het licht gaan is behoorlijk vermoeiend. Het is geweldig om een vriend te hebben die je verdedigt. Hey, kijk uit waar je loopt. Dat is mijn vriend. Kom op, laat hem met rust, eikel. Ik regel dit wel. Hey, wie denk je voor de gek te houden? Mijn vriend? Bied nu je excuses aan, grapjas. Ik wil dit soort dingen nooit meer zien. Hey, Tak, je hebt geen idee met wie je te maken hebt. Laat het me uitleggen. Je hebt met de verkeerde mensen gerotzooid, boom. Hou je takken voor jezelf, begrepen? Chop, chop. Wat heb je hier? Hoep, hebbes. Trek aan mijn vinger. Wow, je hebt mijn achterste chakra geopend. Jammer genoeg waardeert niet iedereen dit soort humor. Hey jongens, waar gaan jullie heen? Dit is zo leuk. Iedereen heeft wel een vriend die te emotioneel wordt. Of zelfs hysterisch. Stop met huilen. Hij is geen traan waard. Nog meer tranen? Oké, je mag huilen. Ga je gang. Misschien voel je je dan beter. Heeft de sociale media je weer in de problemen gebracht? Arme ziel. Oh, zij is het weer. Hey, wacht, ik heb je steun nodig. Oh, ik heb je shirt vuil gemaakt. Oh, het wordt erger. Is ze weer van streek? Dat is het, ik kan het niet meer. Oh, waarom zijn mijn vrienden zo gemeen tegen mij? En dan zijn er nog de vrienden die je graag slaan als ze opgewonden zijn. Hey bro, verander het kanaal. Auw! Ha, wat een geweldige show. Oké, raak me alleen niet aan. Oh man, laat me je een video zien. Kijk maar eens. Auw, mijn thee. Maar je vriend kan zijn handen niet thuis houden. Vechtclub deel 2. Hé man, je hebt ons een keer te veel geslagen. Nu ga je ervoor boeten. Hopelijk kalmeert dit kleedje. Geen gekneusde schouders meer. Blijf hier, denk na over wat je gedaan hebt. Vond je onze grappige verhalen over vrienden leuk? Reageer dan hieronder of een van jouw vrienden ook zo is. Hyperactief, grappenmakers of constant online. En jullie, abonneer je op ons kanaal. Like deze video en klik op het belletje. Mis geen hilarische, herkenbare video's van Woohoo!